Archimang, lukumang, anyonso fu sarana seipsa. De di foroisi i gadri i acteur tuinwinsi ni café wispede. Sarana seipse bari odi. We kari wan sweet faska ini. Sobu solek fau sabi, te woron gondro doti, te kalok te kanganyon doti. Je verstang en misdonja sanga brarut. Ja, van mij ook twee baron odi. Natuurlijk volgens mij biji ja badesma odi na trasi. Alla desma de diasporasma je baron odi. Want undit baga ina eter fucha den nyungsu. Fusara na seipsa. So, da lek fau sabi, dan no udin wang trasot sernang. En brarut. Ja. Wan sernang faisa kare we reparer. Isabi. Want dat te repareer de mitanga nogosi. Je begrijpt toch? Zo, we nana sasa bayok kromo dus aso asande da ismanom loko taki je go terug. Maar if te fadong. Inom loko pe you fadong, i loko pe stot you futu. De saptaki inom stoti futu dape moro. Je begrijpt Ja, wat is dat? helemaal. Dat want taki, en if je no sabi verleden, je no man luku bwe na heden. Dat je no man doe. Zo, dus de artje man luku man, je begrijpt taki, ube abwa soort libi, dus a jersey, ube schweef. Je sabi toch? En te schweef zekerheid no daar. Of isabas aan dat tak zekerheid de te schweef. Helemaal niet. Na pangay, tufuta grong. Dat nou helemaal zo. Want je begrijpt taki, 25 mei 2020, dat om een koers bij de braro. A koers, hier no a koers. Ja. If you go buy, dan Ja. je bij 20. Ja. Jouw koers. Maar, Maar, je bedoelt strati. strati. Ja, Maar aan de- winkri. Maar, bij de 7 zoveel. Ta papiera. Dat ben je zo. Dus fictief. Ja. Zo. Dan ibe abwan situatie in a kondere nana sasa ba yokromo. En ook to de jong wawe teja tordis toe. Taki tebe ga winkri of ibe inobe ma fe na centrale bank. Want dan no be de. Maar bij een bepaalde mati, isabi toch, de man betjes bunkop dala. Ja. Ja? Bunkop dala, voor de man kan importeren goederen komen. Maar sabe da libi dati. Hier no asan bij de zo masargambo. Tak hier no. Iba bepaalde man in een kondre. Ja. En omstakking. Ja. Kijk, asan de motakelijk zei taki, je gaat terug. Ja, Maar maar hem legde me uit, toch, vaak situatie, we komen terug naar patora. Ja. Omdat je ziet dat je bepaalde man, de man bekijkt vrijstelling voor belasting, Ja. is grabatori toch? Dus te importeert tori, Ja. in een paai belasting. Ja. Is dat Dus dat want ik kan konderen bij derf onkosten. Natuurlijk toch. Mooi zo. Maar als je bij mati asani, Na mati. zo mati, ik graag dat de maat bij kong, dan de man bij de schreefie, Ja. en op tjus aan de, dan mag je volk, Dus- met volk laat op Dus tjus. wakti if me verstang asan boom. Want me lees wan asan niet toch? Ja. Voor een man, een financieel deskundig man. Dan moet ik dus de man dat baken de sheriff af. Dus nana sasa ba yokromo no maluku abaraskotu dat. Nee, spijt dan. Ino maluku. In de na orga toch, hoe het altijd orga toch? A orga ino Ja, de. in de niet. Dus dan te de man sanis kater atorfa kondere. Dat te de man dat de man naki wan chepoti. Ja, sasan beuroko. Pakket. Sasan beuroko, no otra fase. Iya toch? Ja. Zo. Madame yo jongen exempel de jongwang. Dus sobu zo een voorbeeld. I erf wan osof de bijis mafie. I verstaan. Wan ka fouru data pa grong, anga wan uma fouru. Maar a oso, a dak no de 100% e lechi. A vloer boroko. Maar nou wan erfenis ichisi. Ja? En isamantak ino waneng. Y pues te que mayor reparar. Ja, bif go repareer toch? Reparar. Zo. Maar je absorbtie daar ini, de meki bare kurutu dan dake lechi, dan de stot de futa vloer anga de sandati. Sailule ki pangama odu. Verter me. Hier mas ergamo. Eligi pama, je tak Ja. hier no. Oso, Ja. no de 100%. Nee. Je zie, uduloso de, Ja.
Dat betekent... Nee, a udu loso yo shi later. Oké, je I ziet don't later. know. Maar je go jeppie. Yo go, Je go jeppie zo. ja, be verstellen. Ja, dan na je opzien toch? Na yup ching. Oké. So, dat tebi je doe de woroko dati. De habib che klagen dan disi dan dati. Maar je habib godoro. Ino kaluku. Want mi bijis ma leer mi wan sanitaki. Ja bisma tok. De jompo tek tachi. I verstaan dat de meki bari. Maar wan san mi wan teji de sma dati. Tak te wan kafore bar aitura neti. Ika chirengara. Want ana kim kracht. Dus dat. Na zomaar. Je verstaan. Suma yesa yere. So, dus daarmee sami wan taki, dat je go worko en na patiëntie en na safri. Want if wan also no abu wan boom van dere wan boom vloer, ino man liba tapu. Nee. Want dat woro kruipi kon boro onder van dere kon anga de sand dati. Loso, dus dat im setting, i verstaan. Dat kan die wan change wan planga, dat die nak de planga oppo, de stak udu loso da baka postu. I sabi toch? Dus na voorbeeld met jou, na regering die committee. Ja. I verstaan. Zo'n san be chibri, dat no teo go renoveren yo seti dat de san e kadoro. Dat want tra problemen komen dem go suku verdelgingsmiddel. Fu chierding. Want udu loso in esibi udu loso purim chiering. Fano komoro. En in bestrijden en in voorkom preventie. Fu sorgu taki a osot napu. En dat is het safri. Ja. Dus doe beter naar je roso, voor zo'n erfenis, daar zijn bij waka. Maar nu uchis wan san fu serefi, pe wat nap nangau tu futu, maar isaba moro takru wan samsa. Tani. Waf dem ching, achira uma fouru, ade leggen. Ja dan? Ja, chiren toch. Maar dat is opzij. Dat sami wan leggen dat de manga centrale bank, dat de man krab dat pe puru. Dus op chiso die bij de dape, dus na leka foru die bij leggen wawan exi, dat alanga tusma beka nyawan bredanga exi, dat vallen weg. Ja, dat akruto dape. Moeilijk zijn dape. Dus a foru de ji, want in beriken tak efi be chibri de exi kota ki be chibri tin exi, dat inisa foru bi je kroku. Dat kan go sdon toch. De fen 5-15. Ja, Dat varom e bijing. South-Afrika. Ja toch. Ja. Wawan te pirman boutu. Dat hoor je. Dus, en alla desan dat gebeurt, dat is maar dat ze bari, maar san unfa programma die ze want tegen jou, na fi verstand taki, na bouw je bouw op. Dus hij leg me uit. Tijdens maar dat keren no, we bouwen op. Ja. Ute kwam brokken osso. Ja. Toch? Want we zijn abe geerlijk abe boom. Pede udu loso be do no be shi. Nee, wat ade inzet toch? Ja. In de besing. Dus nou, van ik kon nou dat je repareert, maar dat zou je repareren. Ja. Dat zou je repareren. Je ziet een verschil, bakwa een paar moe of kan jari. Je ziet een verschil, ik kom, maar dat zou je, omdat even bij naka of zo een kofu. Ja. Ik hoef websa, trasi, want hij is aan broko. Aboroko toch. Hier heeft het ook. Plafond luska Dat grong. is. Zo. Dus den begreep taki, if iwan abuan boom oso, im abuan boom van tering. En soms is er na ook toe. Ja. Ja, dan im go tek ting, small kosi, small kurutu, dat true. Maar te you pot you edena wang, tak yere no mi wan ap wan bon sani. Asa de wan mooi sani. Da fa oso boroko so de pje kurutu, de teki weg van de minste weerstand de go. Ino man len mon no an peresi, want ilen len ni pa euro so. Ja, ik klaar, ik ba. Ilen pa euro so ara. Dus no des mafi kosari dat de jiwan erfenis. Ja. Dat wan taki na setim seti dus in zweef moret na pangay tufuta grond tapu. Dus na a werkelijkheid. En dat na asani taki 25 mei 2020 da centrale bank beschrijft 57. Ja. Dat na euro zo. Je verstaat toch? Ja. Maar strati na 20 keer bij pai. Ja. En die sap taki juni. Sabep sa juni. Juni. Tagangami. Afafa, jere no. A verkiezing hori, Ja. a president, Ja. chato tak jere no, ufasi, wat ulasi. Ulasi. Dat awang. Dat wang, zou doen, we bin kaarte man kon tak jere no, tik direct abrahara. De Swift. A Swift Swift de ma ticket. Swift jeng. I moest teken op dat, de man best sabi tak jere no, juni,
Uno mapai. Uno man pai ambtenaar. Dus koji de man isi, de masa lukwan fasi. Fado do. Want de man wini toch. De man wini ja. Nou, gideng. Ja. Gideng, make den doen het tori. Dat doe dat we protesteren. Dat die. Ja. Je weet toch? Ja. Dus, uno bu, nieuw zijn zei sa. Ja. We leggen afvallig uit dit tori. Ja. Want dan afvallig komt hij, ja, jullie gaan weer terug. Ja. Nee, maar we moeten stijgen als aan die. Daarom, wordt er wat chibrek. Wat we gaan doen, Ja. dat we er een chip mooi pokoe die desma. Make this Make man this man archie. Mati, umi sweetie stranan kondre. Kondre man, na ala sefu na grontapu. One nation, one people, we ala mutrong na insranang. Mati, umi sweetie stranan kondre. Kondre man, uno mubrona onigodo. One nation, one people, we alla satang awi saipsa. Na nyung stranang kondre sakong. Awis de brome, ay gopo. Na free stranang people satang. We alla sabiaga. Na nyung stranang kondre sakong. We alla sorgong fu ako. Na nyung stranang kondre satang. Misa baka. Mati, umi sweetie stranang kondre. Kondre man, na ala sefu na grontapu. One nation, one people, we ala mutrong na insranang. Mati, funa sweetie stranang kondre. Kondre man, uno mubrona onigodo. One nation, one people, we alla satang awi saipsa. Na nyung tranang kondre sakong. Awis de brome, ay gopo. Na free stranang people satang. We alla sabiaga. Na nyung stranang kondre sakong. We alla Ja, nou arka pokoe. Dat ook. En sa apoko die se leer you. Dat na omdwen. Angau serefi. Ja. Samen want unu na wanser na man. En wansan mi want taki. Nana sasa ba yo kromo. Kijk luku yere luister. I ap tu sod libisma no magoron tapu. Ja takrusma. Anga bonsma. Dus wins ja hun die stani. Wins you na jampanesi. Wins ja krioro. Adena you ati. Efi takru. Ja. Adena you ati. Efi boom. Je verstaan? Ja. Dus, kon no discrimineer na ngau serefi wana. Hoe we hier ook samen kwamen. Na gado sorgu takum konde samen jom kolibija. Sabep sa fesi, pa sa fesi. En me was kordesma. Die ego pran was godo. Ondero abon fu eenheid. Fu sorgu tak buruyam koina kondere. Want de man taki te buruya de. Dat is mijn yang. En dat doen van Odo. Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Una van Odo. Zo. Maar tegen ons gaan afvast van de regering is de. Ja. Maar we kan doen wel lotra sani. Ja. Hier heb je toch? Maar afvast van, ik zei dat de manga centrale bank, de man grab alles aan, dus eigenlijk dat is vermoedbaar. Voor Is dat weet toch? Ja. De lening moest peilen, dit moest Ja. peilen. De regering die kan tak bijvoorbeeld tak hier no, wordt die valiberatori. Ja. Wat druk sensi. Wat druk Wat druk money. money. Ja. Dan asano kombu. Wakti. Hier uit toch? Dus dat ubogo bakana asif de 3-0.
Ja, toch. Na soort sandat. Ja, toch. Dus- Abo erg. Ja, toch. Terwijl de regering die staat hier nou op je patiëntie. We zitten kom alleen je viering no kies in die saka. Ja, Want uno doet dat die, ja. en je kira kondre. Zo. Je weet toch. En ja, want tusma die ik denk, mi mustaka tordisi. Want die de man te mi stop, afes wa wenkrif bij wansani. Ja. Dan wa ma actie mi tak pa diaspora kapitaal de. Dus soms maar ik denk dat diaspora kapitaal, dus je go gewoon naar de diasporas ma, dat de mij make money over die. Ibo doen het, hoor. Nee, no, as you man say- het no, doet man, toch. het doet. Asante de mij bedoel na diaspora kapitaal, dat want ik de man die de ina dorosei konder, dus de serna man, die abi, dat de man ko investeer in a kondere. Na dat de mij bedoel aan asan dat die. Dus de man ko investeer, dat want ik werkgelegenheid, isabi trade me lees wan jong so tak de man do green energy, na Nikeri, Ja. isab mi leesa tordati. Na sernamang fu dorosei, nanga dorosei man ekof kon doen. Ja. Je verstand. Ja. Dat na diaspora kapitaal toch. Ja, ja. Je verstaat Dat toch? ie. Zo. En want interessant toe. In ego want in begreep dat de paiman a staatschap a bijera Gevaarlijk. Gevaarlijk, mijn maat. aan op zo. Gevaarlijk. Want a regering is gotaki. Dus vertrouwen toch? Ja. Dat speelt een rol. Ja. Want het vertrouwen no de, dat de schuldeisers nog die uitstellen. Nee. Want nu me jere baka Oppenheimer die uitstellen. Ja, maar je is want de man tak aan de man. Juist. En hier no, je tak Oppenheimer, je tak Aladdin geweldig man. Aladdin man sap zijn kon in asena. De man sabi. De man sabi want de ambassade jad Alassane de man sabi. Ja. De man sap ook toe dat hier no. A regering sang gwe, toch? Ja. Amambe wan gebruik a volk, Ja. toch? Voor die den zogenaamd woroko, Ja. dat je stem Jimmy. Ja. Is dat toch? Ja. Dan je ziet nou van die de dat je ziet om misma voor zijn verkiezing. Ja. De man giet een beschikking, maar asan sare ma giet man. Na afbeschikking. Na toor sang in op boom, aan de boom schrijven. Nee. En afas waar ma giet man, dat je ziet de man berekent dat hier nou toch wel from want de sabi Ja. dat we bij een jaar regering die zie. Zo. Maar a regering die si apripomi mustaka sandati. A regering die ne worko gogo met 2025. Nee. Amai worko ja a nageslacht. Ja, toch. Dus die de gram chin voor Ja, nu. tuurlijk. Afop chin. Na die de sma de mai worko. Dus de mane worko luku petene noso edoro. Nee. De mai worko gwe moro fara. Want in begrijp taki Tamara luku in politiek. De regering is no wan go in a geschiedenis taki de horisma spotu. Want na dat na nendi de wanji de man. A predicaat dat de man wanji. Maar in woroko, dus a regering is komt take moro shatu. A regering die si ne prati voeding, maar hij voede a volk op. Heropvoeding. Meku go hergroeperu serefi fu sabi pewe start. Ja. Ja, nanga pewe go. Ja, dat maar zeggen. Maar vast wel regering sabe dikba. Ja. We voeren desma op. Dat hier no. In principe ik kan doen pakketten koteki. Enough do not. Inaf do noti Enough pakketten make koteki. moeite. Nee. A regering die staat nee in Morocco. Ja. Die sensi dat Yusuf kan zorgen die schrijven. Sobu so ora et labora. Ja, uno is zorgen dat a kondre etan ego draai. Ja. Investeer er ook kon. Ja. We zetten sani. Dan automatisch je vindt Morocco. Je kan doen doorschrijven. Sa regering die het doet. Ja. Van Mirman, Lukuman, regering, en probeert dat de producten, bepaalde basisproducten, Basisgoederen. goederen, sare mij zorgen dat de senaat moet zakken, Ja. waar volk kan mapayen. Ja. Want if you look wat er gaan bouwen, die chatori, sang, wang kilo, bijvoorbeeld kilo aardappel bij kost voor zich. Ja. No, volledig me gewoon winkelen. Jimatori. Misschien 3 kilo. Dirigoli by 1 kilo tata. Uwe no. Dus je ziet, de man Euroko maar, im a patiëntie. Dat ik zei, taka oso moest repareren. Te je setting ino kan go yere jaso. Ook tu mama nga papa. Beka teki want tu palu. Dat de tap tapeng. Dat zei abi na oso ya abi. Ina oso. Ina oso toch ja want tu blad. Ja. En voor die denk je, een blad komt verrot, Apori. apori. En udulo se nyame moro fale. Dat klaar. Want de corruptie ma dat de wani. Ja man. Ja toch dat de man wani toch. Ja man.
Dat belai. Papa Isabi kapa. toch? Wat- Zo. Dus je begrijpt waar het nog koti mofo. Dus je begrijpt dat de regering die voeden je op naar heropvoeding. Zo moet zo no taki no is opvoeding. Maar na economisch fasie, de mij leer je van je moet go om naar je efficiëntie, a lotto die je verdient. En van hem zet je serefi, voor char alibi en de regering sa ai actie tak me ku potu e de kona wang, voor kachar a kondre disi tot grotere hoogte. Dat natori. Ja, Dat toch. kan niet anders. Want if you look va de man bij dwing voorzie, Ja. toch? Dat betekent dat jong bepaalde man, toch? Een man kan gewoon dapen alles torven zitten, Ja. toch? Een man kan importeren tori, een man mag bij belasting. Ja. If je niet bij belasting moet gambo, toch? Ja. A kondre fiu no man draai. Nee, toch want dat Alla land. de man de euro na kondre jaso. I moest bij belasting. Go to je suku. Wie zei je I moest bij belasting. Want dan belasting sensi dat die de man kan beginnen met den passie. Passie De man meki. kan alla den to dat die. De na go len sensi. Verleden met dat aan schrijven maar gambo. Dat mi luku astrati. Mi se jere no. Mi anu minister. Nee. Toch? Mi na osana man. Dat men luku tak jere no. A fasfa de man rijdt in een verkeer. Ja. Toch? Ja. Dan mi tak jong eigenlijk mi go tijden man tak jere no. In pot skoutu. Voor boede man te mij rij verkeerd. Ja. Dat sensi dat die. Ja. Ik ga gebruik voor make de passie toch? Mek passie. Ja toch? Na Ja, sani, na sansan kan gebeuren. Ja toch. En- Verkeersmeubilair. En is ook een opvoeding. Is ook een opvoeding. Je voedt hem op. Want tegenwoordig heb je van de meneer rij. Ja toch? De man het tek voorrang. Dus dat die. De man tek voorrang. Lek nama aba voorrang. Juist. Zo. Maar je ziet dat ding begint al te dagen hoor. Ja. Want mensen, fa project neng. Zo toch de project. Doef dem af Denemarken. Ja, de man elektrisch en de man kon zitten toch? Ja. Nou, Want graag. we konden in ontwikkeling. Ja. If je op een beetje capaciteit aan energie, dan ga je op een fabriek. Dus dat im abi. Im abi toch? Im abi. I musu abi taki want tamo ko investeer de eerste samen bij je actie van energie. Ja. Dat Dat want. ja. Van veiligheid. Ook toe. Dat toe. Ja. Isabi toch? Dus dat moest de prioriteit die a regering. Isabi toch? Boy de chip randvoorwaarden Ja. en zo. Isabi. En want er zijn a regering die ze zet toe. De man is zorgen dat de randvoorwaarden die de man die dus bij vergunning aanvraag, dan voor investeer, dus a klimaat, a investeringsklimaat. Ja. Moest de zo dusdanig dat je maar appreciatief kon investeren. Ino agrangami. Natuurlijk. Want if je kon konde, je ziet dat je zo roof de mij roof. Zo roof. En je dan natuurlijk, maar je kon investeren in een kondre. Ja. Van Ruban. Maar hij kon tak molongkong. Maar begin zijn man kan visie. Ko check Ko check atori. a situatie, fa situatie de, fa politiek de in een kondre. Ja. Fa asense lonja zo. En dan de mij kon investeren, want dan zijn ze op poti. Iya na money Na yo money, poti dat uiteraard je na weet money toch. yo trowe en no man e trowe sota watara. Nee. De mij luku alasani. Alla san de mai luku. Tanga vakbond de mij luku toe. A vakbond serf de mai luku. De mij luku ook toe a vakbond. Ja. Want if je was er gabo, persoonlijk mi loop vakbond ja. Iya, vakbond moest dat. Ja, maar if je luku vader man be opereren afesi. Iya. Dat is dan samen tak eigen belang soms. Als dat die veripje zo. A ferry. Ja, maar. Want ade. lugu mi oteje wansa. Isap sa de man doet. Pe granlanti beka feni ook toe. Money naar de parastatale instellingen. So de semi-lanti, de presidelijk luchthavenbeheer, staatsolie, IBS. EBS, van je karakter baka Waterleiding die niet toe. waterleiding, dan de man die doe steenslag aan Ja. de zand dati. Dat alle de dividend dat bepanti. Ja. Dus parigere beka fenipje dala dape, voor beka speka kas, dat serf goe toe. Dat schrijft goed. En dat betekent toch, also we broken helemaal toch. A oso boroko a ganya. We broken helemaal. Dus dat je begrijpt dat. Botri banyi serf no bede. Not no bene. Not no bene, maar zeggen. Next no bene. Dus a wansani if sombe fire, boy pede olobe dev na seng, de be kachibri, te kipchi schaduw. Nou, dat no more. Dat doen we bene. Not more. Dus je ziet het probleem aan regering die is no abi. Je ziet ook het probleem aan abi. Maar ja, maar zeggen boy, hier no.
We ja tori, Ja. maar hori ken nga amang sa de my kar meneer de tijd, toch? Meneer de tijd aan mevrouw de tijd. De toesma dat dat te moeilijk is. Na moeilijk tori, ara mo tegi. Maar wans aan me want de toesma dat die. Na de toesma dat die. Tijd en geduld gaan samen hand in hand. En dat die unufu nyusran sepsa. Ja. We accessen naar volk dat hier tijd belangrijk. Ja. Geduld ook te belangrijk. Moeso. En moet tegen me zeggen, ik mi euro kon aan man. In het geval is die regering euro de bide man ting. Voor de man Voor de man die het hoort. Im corrigeerde wel. Natuurlijk in volg de man. Ja. Want die was aan no boom. Ja. Ik tijd maar dat hier dat no boom. Zuiver. Ja. Kijk, ununa sanamang en we tak ook te bepalen zijn. Dat hier terea strati is die bepaalde tori. Ja. Natuurlijk je hebt de regering usabi. Ja. Dat sinds no de mascatter. De mascatera money. Maar toch look een fassie. Ja. Want tewere otot idoro in een T-kruising. Ja. Dus je want bij gracie dape. Smano def, smam Ine wakata sipo. pustarati Ja, toch, en of dus- je no man shift go links of him go Dus rechts. dat is dus dat. Ik zei regeren toen dat. Ja. Ja. Een sabatori, maar toch checkatori. Isabi altijd nog Ja. 15 kan deflusatori toch? Mooi zo. Je begrijpt Ita kwa mooi tori. Mhm. Zo, we jere ja so want me, di na want jaja sarana man. De sap samedu. No. Te de opo. Ja, Dame gwena keperen, ja, dame go jiforu nyang. ja, En da baka dat dame trusmani na grong. ja. Dame pransani. Natuurlijk. Me mek moeiti. Je moest met moeite. Fu ala dei, mkai fe no chita ya wiri. Ja, Wamp chantruwa. ja, Wamp chi banta. Wan supu wiri da se bere, wan pepre bon dape. ja. En natuurlijk, if ten dit hè, Ja. dan visie oso, Ja. dan je mij hem tjeso. De krimi Berem berem. tjeso, berem tjeso. Ja. En allemaal doet dat hij, Ja. dat je je regering die euro tranga, Ja. voor reparera oso, Ja. dan man eigenlijk de prespe oso no de, Ja. da unu, e aksa regering da pimbel im gomaya jono. Ja, im go mai da. Fes desma oso, Ja. desma se vete ka mai machine, mai na Ja. ken puru sa savri. Da mek dem man go luka wet. Ja. Tak luku. Want mi ere a wet. A money se paya butu no de next. Nee. Dus dat de man go check atori dat ook toe. Natuurlijk. Want hoe de bezig gaan heropvoeding. Isabi toch? Ja. Daarom moet je ja, like nieuws en sepsa, voor voeda volk ook toe op dat lugo. Om je regering, dat we op je morgen snel. Maar ja, familie man, voor zo'n tapu, Ja. wat leggen uit dat je maar sponsoren nu. Ja, want eigenlijk om taka pistor dat Ja. die. Taki DC, a programma DC. Ube stop, maar nu u vindt tra sponsor. Ja. En we maken dat bekend. Want na via de mandati e bieden een mogelijkheid voor kachari aan jonsu voor sarana seip. Sadeka karde kom. Je hebt ratan optiek, Ja. dat is ding, kassie trading, Ja. dan een shaike lighting. Mooi Zo. zo. Maar die is sponsora het programma DC. En natuurlijk vanuit dat programma DC, we bedanken maar ook toe dat de man de money Ja. voor een leg afvolk uit San Efsa in a Kondre. Mooi zo. Ja, familie maar waf tapu, want ayuru doro, masargambo, ja bades ma odi. Ja, we baro di nana sa saba yokromo wala mala we wato, wala mala utan switi, te wan tralis baka, do dena sani. Ja, natuurlijk voor mij zei me bar, alles ma odi baka en dan Yoshunu baka. De want tralesi. Get up, stand up for your right. Get up, stand up, don't give up the fight.